Hallo. Oh. Wie gaat nou wat vertellen over buitenkunst? Oh my god, dat hangt een dikke kop. Want daar gaan we elke keer heen, hè? Hij zit wel aan. Ja, en dan doen we altijd heel leuke dingen, zoals muziekmeisjes. Dit keer gaan we direct met Pinksteren beginnen. En we gingen een keer hoor, toen moesten we een optreden doen. En toen moesten we een muziekmeisje met instrumenten, saxofoon en cornet. Ja, en dan die iedereen op de tribune die juichen natuurlijk voor ons. En dat vonden we wel heel spannend, want we dachten aan de meesten net mooi dat we die muziekmeisje, maar gelukkig vonden ze het wel heel mooi. En dit hier gaan we ongeveer een week werk naar buitenkunst. En dan komen direct al je vrienden van ons, die komen direct de shoppen. En we hopen dat er best ook wel leuke en spannende dingen mee meid als de vorige keer. Ja, die is zelfs nu mobiel kwijt. Ja, dat is wel heel eng. Ik dacht, we vinden hem nooit daarom, dan kunnen we net naar thuis komen. Want we moesten dus uit de Mendam bellen hier. Ja, dat is echt net leuk. Nee. Gelukkig gingen we weg van mijn zaklamp van Adrie. Doei!